De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u, Christus. In die tijd kwamen enige van de Sadduceeën, die de verrijzenis loochenen bij Jezus met de vraag: Meester, wij zien bij Mozes geschreven staan, als iemand een getrouwde broer heeft die kinderloos sterft, dan moet hij diens vrouw nemen en aan zijn broer een nageslacht geven. Nu waren er eens 7 broers. De eerste trouwde en stierf kinderloos. De tweede en de derde namen de vrouw. En de een na de ander stierven ze alle 7 zonder kinderen na te laten. Het laatst stierf ook de vrouw. Van wie van hen is zij nu bij de verrijzenis? Alle 7 toch hebben haar tot vrouw gehad. En Jezus sprak tot hen: de kinderen van deze wereld huwen en worden ten huwelijk gegeven. Maar zij die waardig gekeurd zijn deel te krijgen aan de andere wereld en aan de verrijzenis uit de doden, huwen niet en worden niet ten huwelijk gegeven. Zij kunnen immers niet meer sterven, omdat zij als engelen zijn. En als kinderen van de verrijzenis zijn zij kinderen van God. Dat de doden verrijzen heeft ook Mozes aangeduid, waar het gaat over de braamstruik, doordat hij de Heer noemt de God van Abraham, de God van Isaac en de God van Jacob. De Heer is toch geen God van doden, maar van levenden. Want voor hem zijn alle levend. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, een prachtig evangelie, waar we ons dat eerste gedeelte niet uit het veld moeten laten staan met dat verzonnen verhaal over die broers en die echtgenote, die vrouw. Jezus laat ons door dit verhaal een inkijk, geeft hij ons in dat paradijs, in datgene wat wij te verwachten hebben na dit leven. En daar zegt hij het volgende over: de kinderen van deze wereld huwen en worden ten huwelijk gegeven. Maar zij die waardig gekeurd zijn, deel te krijgen aan de andere wereld en aan de verrijzenis uit de doden. Goede vrienden, daar moet je dus even voor recht gaan zitten. Zij die waardig gekeurd zijn, deel te krijgen aan de andere wereld. Dat is een verlangen, wat in ons mag groeien met de tijd, dat wij niet blijven steken in dit leven en zeggen: leven en dood, het hoort bij elkaar en dat was het. Nee, dat leven van ons, dat leidt naar die waardigheid. Daar moet het in ieder geval naartoe leiden. En hoe doe je dat? Hoe leid je jouw leven, met de keuzes wat je maakt, er naartoe dat jij waardig gekeurd wordt om deel te krijgen aan die andere wereld en dan ook nog eens een keer de verrijzenis uit de doden, dat dat ook nog eens jouw deel mag worden. Hoe doe je dat? Het antwoord is heel eenvoudig. God weet hoe je dat moet doen. En dus is het aan ons de taak en de opgave bij Hem te raden te gaan in ons eigen leven, hoe wij door zijn toedoen waardig gekeurd worden, deel te krijgen aan die andere wereld. Op eigen kracht, met eigen inzichten, gaat ons dat dus niet lukken. Daar zijn we te beperkt voor, wij mensen. Het gaat erom, hoe krijg je dat contact met die schepper, zodat jouw leven die kleur gaat krijgen
zodat jij dat koninkrijk en dat verrijzen uit de doden kunt bereiken. En dat, goede vrienden, dat gaat enkel en alleen. Dat heb ik vroeger die paters in mijn buurt horen zeggen en ook mijn ouders en andere mensen die ik daarover gevraagd heb. Hoe bereik je dat nu? Dat gaat alleen door die sacramenten die wij hebben. Daar moet je dus naartoe gaan met een heel open hart. Niet te veel kijken van hoe ziet de kerk eruit en wie zit erin en wie doet de mis en wie is de voorganger. Daar moet je doorheen kijken naar Jezus toe, zodat er een intieme ontmoeting plaatsvindt tussen jou en die schepper. En die leidt je dan gaandeweg in dit leven op dat pad, om dus die waardigheid en dat deel krijgen, om dat inderdaad tot een realiteit te maken voor jouw leven. En dat zie je ook bij mensen die dat bereiken in hun leven. Die gaan heel rustig dat andere leven ook tegemoet. En dat, goede vrienden, dat gun ik iedereen. Die vreugde dat je, wat er ook gebeurt in het leven, die hoop houdt dat uiteindelijk God het laatste woord heeft. Amen.